Change font size en font. Een font is een reeks tekens weergegeven in een lettertype. Elke teken binnen een lettertype wordt gemaakt met dezelfde fundamentele stijl. In Microsoft Word kunt u de grootte van uw lettertype veranderen. Typ: ik kan elk formaat zijn dat je wilt dat ik moet zijn. Selecteer: ik kan elk formaat zijn dat je wilt dat ik moet zijn. Klik op de pijl omlaag naast het veld Font Size in de fontgroep. Een menu met lettergrootten verschijnt. Beweeg de cursor over het menu van de lettergrootten. Als u dat doet, biedt Word een live preview van het effect van de toepassing van elk lettergrootte. Klik op 28 om het te selecteren als uw lettergrootte. Als u weet welke lettergrootte u wilt, kunt u deze in de font size vak invullen. Change the font size with grow font en shrink font. U kunt ook de grootte van uw lettertype veranderen door te klikken op de grow font en shrink font knoppen. Typ: vergroten, verkleinen. Selecteer vergroten. Kies de Home tab. Klik meerdere malen op de Grow Font knop. Uw lettertype wordt groter. Selecteer verkleinen. Klik meerdere malen op de Shrink Font knop. Uw lettertype wordt kleiner. Change the font. In Microsoft Word kunt u het lettertype veranderen. We gaan gebruik maken van de ribbon. Typ: veranderen van lettertypen. Selecteer veranderen van lettertypen. Kies de Home tab. Klik op de pijl omlaag naast het fontveld. Een menu met lettertypen verschijnt. Beweeg de cursor over de lijst met lettertypen. Word biedt een live preview van hoe het lettertype eruit zal zien als u het selecteert. Klik op de naam van het lettertype om het lettertype te selecteren. Alternatieve methode. Change the font with the mini toolbar. Selecteer veranderen van lettertypen. Klik met de rechtermuisknop. De mini toolbar en een contextmenu verschijnen. Ga naar de mini toolbar. Klik op de pijl omlaag naast het fontveld. Een menu met lettertypen verschijnt. Klik op de naam van het gewenste lettertype.